Hallo allemaal, als jullie weer kijken naar mijn tweede gamevideo van Pixel Gun 3D. En deze kennen we al, ik heb nieuwe wapens. En dit is de minigun, die kennen jullie al. De pistool, Hitman pistool. Een nieuw zwaard. Een huisdiertje als een draakje. En een mooi snipertje erbij, en die hadden we al lang. En een nieuwe armo. En in ieder geval gaan we lekker gelijk spelen. En ook een nieuwe skin. Oh ja, Liebe en zei tegen mij, een kijker van mijn kanaal, hij zei, hoe krijg je snel wapens? Als je die pakketten opent, dan krijg je veel wapens. Hopelijk. We beginnen gelijk al met de winkel. Oké. Rode coat. Wacht nog. Wie is nou de vijand hier? Zijn de vijandelijke mensen? Daar. Allemaal. Eerste kill gedaan. Tweede keer wil ik het best wel mooi maken. Ik doe het wel. Wie? Het hebben we gedaan. Granaat kan ik ook doen, hè. En nu even een Hitman. Granaat. Snel. Oh shit. Bijna met de missen nog. Hitman. Dat is de beste. Perfect. Lekker. Maar van achter toch gepakt. En nu gaan we met het mes. Leuk. Oké. Zo. Shit. Een machine. Ah, hij zag me vanaf. Jongens, we gaan ervoor. Nu. Waar is het? Oh, die was het. Ik moet de laatste kill maken. Lekker! De laatste kill, jongens. Oh. Holy shit. Ik heb het beste wapen. Ja, jongens. Ja. Ik heb de beste wapen. Oh. Bukken. Het beste wapen, jongen. Zie. Double kill. Hier. Neem skill. Hier. Dit is gewoon de beste wapen, jongens. In ieder geval, dit kan gewoon niet. Zien? Ik heb hem gelijk van achter. Oké. Die pakt me van achteren. Zie hem niet. Waar ben je? Oh, hier.
Ik moest het graag hebben. Zo. Lekker. Ik heb gelijk een nieuw wapen, jongens. Jongens, als jullie hier komen, hebben jullie soms geluk hier. Ik zweer het je. Kijk. Rust. Die jongen heet Pro. Dan moet hij ook als een pro spelen. Ik heb al 3. Damn it. Ik moet er eentje killen. 18, 19. Snel, jongens. Ga je dood nou? Dan. Alles als jullie hebben. Hier, jongens. Lekker. 20. We hebben 26 seconden. De eentje maar hebben. Yes! We staan gelijk door mij. Door een headshot. 22. Ik kan het nog gelijk maken. Jammer, jongens. 1 punt te weinig. Maar ja. Iedereen had toch zijn best gedaan in dit team. Shit. Ninja. Headshot. Daar moet je gaan, jongen. Hier, double kill. Plus een tweede headshot. Triple kill. Dit is gewoon een goede wapen, jongens. Niemand heeft zulke wapen gekregen. Echt niemand. Snel.